Molusatori, Motakatori voor Garcia Paraxing, huidige PG, Sherida Drachman, commissaris van politie, ex-hoofd BZC, Megatori voor Brian Isaacs, lid korpschef, Nanga hoofdarrestatieteam Marciano Williams, Mitaki, dat hem chame wakuru. Er is geen enkel PPP getekend in 2019. Goedemorgen kijkers, vandaag zondag 15 februari brengen wij u het weekendnieuws. Zoals altijd doen wij dat onafhankelijk en onpartijdig. Hecht u waarde aan objectieve berichtgeving. Abonneer u dan op ons kanaal en steun ons platform. We beginnen met een zorgwekkend bericht. Voormalig inspecteur Jurgen Gentel heeft zich publiekelijk uitgesproken over een ernstige kwestie die momenteel veel aandacht krijgt. Volgens hem is de situatie zeer zorgelijk. Laten we naar zijn uitspraak luisteren. Want aku abu pen en papier, u schrijf dan. Mokarneng, bigi schrijf dan. Procureur-generaal Garcia Paraxing, bigi schrijf. Die ontslagen korpschef Brian Isaacs. Gewezen hoofd BZC Sherida Drachman. Hoofdarrestatieteam Marciano Williams, a.k.a. Baki. Me confutide. Breek me confutide. Kom pour ser, na lau je lau. Je hebt totaal geen idee. Kom pour me, toro taki. Am doro fifi barki da me ga tori vlot. Tori bos. Ik herhaal. Molusatori, Motakatori voor Garcia Paraxing, huidige PG, Sherida Drachman, commissaris van politie, ex-hoofd BZC, Megatori voor Brian Isaacs, lid korpschef, Nanga hoofdarrestatieteam Marciano Williams, Mitaki, dat hem chame wakrutu. Mitaki dat ik kan chame wakrutu. Me Kardene Mbaka, PG Garcia Paraxing, ex-hoofd BZC Sherida Drachman, ex-hoofd arrestatieteam Marciano Williams, Brian Isaacs, ex-korpschef, Tide Toro Taki. Tira Toro Taki. Mitan silent tum silang atok, mas neki ede kotito. Do godoro nu. Ga slapen in awa idee. Toro taki. Me. Do no sabakau. Duidelijk no sabakau. Duidelijk uno sabakau. Goed, dus massa kompas. Tiki pen dan papieren. PG, huidige PG Garcia Paraxing. Motakatori voor ex-hoofd voor arrestatieteam Marciano Williams. Motakatori voor Brian Isaacs, ex-korpschef. Nanga ex-commissaris hoofd BZC Sherida Drachman. Schrijf je? Ook als schrijf je ding. Toro taktide. Ano kik. Kondrem sabi. Mooi, we door of even barkik ba. Mooi, goed. We later aan, sluit later aan. Arkino. Usaba pisteng. Ik ga door een batterij.
Even batterij. Even opladen. Oké. Toro Taki. Ja, we door bijna 60 barkie something. Logo, ik breng je terug naar die periode van organic. Hoe ben ik aan straat in 2022? Ik denk mei, juli. Tussen meidagen, juli ook naar straat. Mino gatori disi, Hellings gatori wali si in een interview na DNA, Fest DNA. Maar mi vind asari nofu. A korpschef disi, nanga den Chamufeng, Sherida Drachman, Marshall Williams, nanga PG, de man zet een pori komik me. Mi kona strati, mi kom ik gebruik voor mi recht op een vrije meningsuiting, nanga mi kon protesteer vreedzaam. Dat is de man drie, de man mi kon dossier, pe de man gi aan, dat mi, afeit dat mi kona strati, dat mi de bezig, ik bereid wan koep voor. Wan koep. Die man no een bewijs, no een materiaal, dat mi op een telefoongesprek na wan sma of dat mi verzamel gong noti. Oké, baka organic, mi ko stop na sani, mi was mi anu ves na plein drap, mi was mi anu, mi tak mi was mi anu in onschuld. Mi dat mi ne primoro. Toch? Oké. Dan mi ko gwa buitenland, mi ko charap chimaf mi, ma bebel over ma tak tama be over, mi bo charap ma gwa Disneyland. Dus dat, mi nga vrouw nga gezin ugwe. Die mi kom baka, maar je redt tussendoor tak de man de bezig na een dossier na UPZ. Mi berikan, mi no do ogri. Usa ya vrede. Maar is dat normaal te je gwelek is goed toe. Dan te je komt uit dat kontre je lever je dienstwapen in. Plus bibe ap wat aantal ontigong, of mi serefi gewoon, of mi vrouw, of mi. Dus dat ook wel lever de go in, want in een lip desan na oso tak forma go broko je oso na de society. En ap wapenkamer bij de lekbaka arrestatieteam. Dus de man shit dat je go lever go in en alla school toe sap tak te go lever go in, dan a go yo go. Dus geef een moment ik moet uit dat kondre. Dan misa kom baka ergens volgens mij verjaardag. Mijn verjaar 14 oktober. En jari bij de 2022. Dan mi kon naar Saranang. A vrouw geef me een verrassingsfeestje. Mino besap next van feestje. A feestje behoort naar politiebond, naar Lokto Cedra, naar Swatogenbrugstraat. Dus ik niets vermoeden. A vrouw chami go dape surprise. Oké. Geef een moment ik oké. IJs moest bij. Met de pick-up van vrouw. Mi start wagi. Mi rij kon tap Swatogenbrugstraat. Maar nou die mi kon tap passie. Famille ik go kon politiebond. Ten on tij. Weekend bakana. Mi sa precies suma e parkeer. P. Abide wan sonde. Dus die mi kon tap passie. Mi si want to wagi parkeer ves Lincoln. Maar mi sap tak Lincoln me draai moro en te sonde smane parkeer dape. Isabi? Oké. Die mi haar kon tap Swatogenbrugstraat. Michi de wagi sabe parkeer na Lincoln de ma haar kon tap passie. Maar like olo interventie man. Isabi reden achtervolgen is aan dat je sap gelijk. Dus op een gegeven moment tami oppo as nere fa wagi chinso moro furu. Fuluku sade ma udu, sade wagi odu want ja, in berika ya bif de alert twins van of bino ap no wangong. Apisten dat mi lever de go infos mi kwe, maar die mi kom baka mi no tek de go meteen. Dus mi berikan koluku sa wansani. Dam harawagi. Dim harawagi. Dam direct telek mo gwin Keizerstraat. Michi de wagi kondoro. Dan tak hey. Maar u abon bepaalde procedure. Min af ko leg uit zijn procedure, maar like oorman van model. Mi sa precies zo mij achtervolg me. Dus op een gegeven moment tussen Swatogenbrugstraat apisi tussen apa sih di sini gado yo. Na London tuf trap yung presi. Dan mi harawagi baka.
Dan bedoel ik me in Nasilan. Dan wagi pus edeko. Dan tak hij. Is de achtervolging, jong. Dat moet je zeggen. Dan mi bel. Is dat normaal. Winst van of haar. De man geeft me ontslag. Dus ja, nu hadden we de ontslag toen niet. Want van mij ontslag kon later. Maar goed. Winst van of haar. Je sabi tak eeuwen. Maar je volgt hier. En like ouro hoofdbedrijfsvoering. Mi besa precies. Zo wagi bij juru na de wat. Want na mi bij juru de wagi. Dus op een gegeven moment. Mi bel go na operasiecommandant na AT. Mi tak even jong. Sana motion. Ja, maar hij suma. Mi tak suma. Mi tak te bel. Na nga usreef ito din gezamenlijke operatie. Alama nummer 5 op suma. Dan tak no. Jong sang. No, mi no sabi bel bakal yo. Dan mi tak oké. Dan mo bela hoef. Dan bela hoef arrestatieteam. Wat dat na ma stratining. Mi bela man. Era ma ay svaka suma. Tak suma. Isap lang suma ya tak ito. Isabi. Ama tak no ifo sana mi tak faka. Tuf de wagi fi brongba. Na miwe ko teki. Mi tak na miwe ko teki. Mi tak ma tu brongba. Dus tu mus de ete. Mi tak ma arkisa odu. Kuno prit crossi bigi kuno na ye bigi. Mina next jano no de. Mi tak mina next jano no de. Maar ik go take one sanif mino. Da a eerlijk toch ik go take one sanif mino. Wat die pot voor wagi na mi baka. 4x4 na 16 man. Fusang. Zo strafbaar veel. Coupe. Oteng, dim da buitenland. Dim da sranang. Zo koep. Oké, asantang. Tef kabami rij Gravenstraat, a derde wagi voor de man bro, want mishi sumaning, mishi a derde wagi. Dan, mi no kan nou weer dat mi bella afkatif mi mita, maar mister. Dan maar mi da bezig, man, zo don san de man de bezig na ngayere. Mi tak na 3 wagi voor de man mi bro, de 3 wagi voor de man bro ba, a 4 wa musko ete. Mi de Gravenstraat vis paleis, mi tak no rij go na bakasi na kasuji weg. Mit mi na Amerikaanse ambassade. Mi no tegi sam tegi de man na mi libere. Mi tegi de man tak mister mit mi na bakaport voor Amerikaanse ambassade. Mi ready. If not dati dan mi ready. Oké, asantang. Kin so baka dati over arrestatieteam bel mi. I shot no de man blasa operatie affaire. Mi tak suma na de man. Sot operatie. Sot strafbaar feit mi pleeg. Je weet het? Maar man geef uitleg. Ja, una man tak vrij. Mi tak una man tak vrij, mi tak dus wachti. We meka regering misbruik unu. Voor hoorwan hoofdofficier aan. Dat uno abwan concreet strafbaar feit. Maar dat is taki dat na buiten a wet. En is tak a wetboek langa en anu langa ook een tek unu bakadi. Ook een tek unu bakadi. Oké. Asantang. Later me confirm want to intelligere. Blijkt dat de man be set wa woyo. De man bo hou mi aan. En de man satak mi edefaya. Dus kan mi bo rigeri. En toeman voor kabinet, voor het team voor Ramlal, toen DNV, hoofd DNV, ex-D hoofd DNV. Toeman voor het team dat beschuiven in een kolonne, dat hij de man bereid op me, dat de man bezoekt me in mijn heup, voor mijn lengri me, of zoekt me in mijn kindi. Dus a PG, want dat 3 man om kan die opdracht voor arrestatieteam, motto uit de basis. PG, hoofd BZC, dat bij de dragman, die tek ontslag. Na een hoofdarrestatieteam, dus PG, hoofd BZC, korpschef, naar de 3 Smasakangi, arrestatieteam opdracht voor motor uit de basis. Dus Brian Isaac Sap Inatori, PG, Garcia Paraxing Sap Inatori, Nanga Sherida Drachman, hoofd bijzondere en zware criminaliteit Sap Inatori. En het is een onbevoegd gegeven bevel. Dus vanuit deze plek, mi is naar Boskopu, go naar minister Manorat, Harish Manorat, dat hij dit ding moet laten onderzoeken. Dit ding moet hij laten onderzoeken ambtshalve, want die procureur-generaal in Suriname heeft een onbevoegd bevel gegeven. En misaba protocol voor arrestatieteam. Je arrestatieteam komt pas in wanneer de verdachte vuurwapen gevaarlijk is. En hij bovendien dat wapen in gereedheid heeft om te gebruiken.
En een strafbaar feit moet een zodanige inbreuk hebben gemaakt op de rechtsorde in Suriname. Vrije meningsuiting lang een protest. Na inbreuk op rechtsorde. Otijn mijn pleegkoep. Pede voorbereidingshandeling de. Pede wapen de. Pede gesprekken de. Pede ondergrond foto de. Nanga suma mi bo pleegkoep. Miuwang. Mina Superman. Mina Superman. Miuwang bo pleegkoep. A procureur-generaal die moet ter verantwoording worden geroepen. En je mag weten, ik laat het niet zo liggen. Ik ga desnoods mijn recht ook internationaal opzoeken, dat dit ding rechtgetrokken wordt. Dit ding moet rechtgetrokken worden en die minister van Justitie en Politie, die huidige minister van Justitie en Politie, moet dat ding gaan uitzoeken, dat die procureur-generaal uitleg komen geven over dat onbevoegd gegeven bevel. Zo'n koep. Zo'n koep. Kom je de koep. Dat zou ik niet wou beplegen koep. PU vergader. Nanga sumami vergader. Pe de wapen de. Pe de voorbereidingshandelingen de. En Sami vindt zo erg dat ik de man of collega's me, ex-collega's, lichtingsgenoot, man Sami sabboom, dat de man het is zit pori om in de goede gunst te vallen van de politiek. Want de man bewan behaag chang. Om in de goede gunst te vallen van de politiek, laten mensen zich bereiden. Met mijn reden malik buriki. Dus er moet een onderzoek komen, ook tegen Brian Isaacs, met betrekking tot dat bevel gegeven. Isaacs, Drachman, Williams en de PG. Dat sommige wanneer de hoorpersconferentie dat mening. Sommige wanneer de hoorpersconferentie dat mening, dan mikari ning. En ik zag precies zomaar naar zomaar bij de operatie. Met opeens dat begin onderzoek. Met PG kon je uitleg. Met PG kon je uitleg. Met kon je een publiekelijke uitleg. Zomaar je bevoegdheid of zomaar je opdracht voor hoor me aan op 14 oktober 2022. Op grond van zogenaamde koepplegen. Met de man sorry het dossier. Het dossier met de man kon aan het dossier. Dat niet was sabi. Met de man kon aan het dossier. Want dat bedoel ik voor de man met mijn lingrimi. Zoet me in mijn heup. Fuck me up. Want me tak tom si voeren. Wij dat me satan takier. Goed is goed en fout is fout, man. Ze mogen niet over een persconferentie misdoen, wacht die ding. Drijf me naar een rechtszaak. Je verstaan zaak rond tapo. Shata seso. Shata out.